Renze Janko. En Pieter. En Oda. Hij is wel zien dat ze goed aansingeld is. Ja, dat heb ik even goed stil van tevoren. Wel alleen al de beul zo heb ik wat geklapperd. Was dat zelf? Dat is leuk. Ja. Yes. Wie hebben we daar? Publiek, ja. Fietst die man het?
Doe je hoor, jij maar hoor, hoor. Ja, goed zo. Ja, mooi. Die vonden er weer uit. Oh ja. Ja. Bij de rapper is het toch? Ja. Op de hap. Ja. Ah, was weg. Was weg. Nee, als je... Ja, dat is nog filmpjes. Ja. Prima zo. Ja. Zullen we het eerst maar weer? Ja, nou, zien er één krijgt op bij de veer. Ja, de veer erop is nog wel leeg. En die andere kant heb ik 3 hem in en dan ligt die bank in de steen. Oh, dat is goed. Ja. Nooit neem ik hier maar een volle laden, een keer